Hey dames en heren, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe vlog. Inderdaad, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Mijn naam is Andrew Knol. Ik ben Dave. En vandaag gaan wij weer hele leuke dingen in Amsterdam doen. We zijn er niet de hele dag, maar wel een gedeelte van de dag. En onze hotelkamer is een klein beetje een troepje. Kan je hier wel zien, we hebben alle spullen op bed geflikkerd. Hier hebben we nog een hele tas vol. Dit ziet er voor de rest aardig netjes uit. Even het licht uitdoen. Hoppakee. En dan kunnen wij... Oh ja, dit moet ik natuurlijk ook terughangen. Voordat ik dat mee ga nemen naar huis. Dat zullen ze vast niet zo fijn vinden. Hoppakee. Dit licht kan natuurlijk ook uit. Let's go. En dan hebben wij het avontuur hier gehad. Op onze hotelkamer in Amsterdam. Dat is cool. Super cool. En dan gaan wij nu alle spullen naar de auto brengen. En dan gaan wij nog even heerlijk gezellig Amsterdam in. Oh ja, shit. Alsjeblieft. Ja, dat is wel even wennen. Elke keer als we met de lift willen gaan, dan moet je dat pasje erin doen. En dan pas kunnen we ergens op drukken. Oh mijn god, we hebben zoveel spullen. Holy shit, het is een rode loper, dames en heren. Oh, toch niet. We moeten ruimte maken voor andere mensen. We zijn weer lekker aan het shoppen. En dit is toch echt wel heel erg leuk, wat hier hangt gewoon. Date. Deetje. Hoe zie ik eruit? Leuk. Leuk? We zitten heerlijk gezellig met z'n tweetjes bij een restaurantje buiten met een dekentje en daarboven een verwarming. En we hebben eten besteld. Dave heeft een heerlijke hamburger. Moet je even zien hoe het eruit ziet als ik een hap neem. Doe maar, Dave. Ik krijg hem amper in je mond. En je hebt super grappig. We hebben allebei zo'n mandje. Heel leuk gedaan. Ik heb natuurlijk kipsaté. Dat kan ik niet afstaan. En nu zijn we heerlijk aan het lunchen. En we gaan wachten op Linda. Want straks samen met Linda gaan we ergens heen. En dat vindt Dave heel erg spannend. Maar ik zal straks vertellen wat het is. Het is echt heel erg spannend. Oh, dat klinkt heel gek. Die pepermunt als jij het zo koud. Dave, wie is dat? Ik heb een pepermuntje, kijk. Het is van D. Het is de zus van D. Hoe komen jullie erbij dat dat mijn zus is? We lijken niet eens op elkaar. Wel als jullie allebei het gezicht trekken. Ja, hetzelfde gezicht. Ja. Anyways, ik ben samen met Deetje en Linda. En wij gaan nu naar de... Oh mijn god, ik kan het niet geloven, maar... Piercingwinkel. Ja. Klinkt zo agressief een Het klinkt heel agressief een piercingwinkel. En nou, het is in ieder geval, ik weet niet, anders dan tatoeagewinkel. Dat is het niet. Het is echt een piercingwinkel. Want Dee die wil heel graag een oorbel laten zetten in haar kraakbeen. Het klinkt vies. Je moet gewoon zeggen een tweede gaatje, zeg maar. Maar dan hierboven. Oh ja, tweede gaatje klinkt niet vies maar of zo. Ik weet helemaal niet of het mag van mama, maar... We gaan het gewoon doen. Dan heeft Dee een tweede gaatje, alsof dat niet vies klinkt. Ik vind, sorry, een kraakbeen, piercing... Lijkt mij super stoer. Fucking badass gewoon. En vooral ook omdat je moeder het niet weet. Weet je hoe gangster dat is? Maar straks vindt het helemaal niet goed. Nou, dat komen we dan wel achter. Maar zeg maar dan, ik neem alle schuld op me. Ik zei namelijk tegen Dee, of je neemt een tatoeage of een... Nee, grapje. Nee, oké. Okay. Kraakbeen piercing. Ik vind het zelf super spannend. Ik ben helemaal aan het zweten voor jou. Je moet gewoon in mij prikken. Maar ja. Ik ben nooit bang voor spuiten en dat soort dingen. Maar ik weet allemaal hoe dat voelt, weet je wel. Maar ik weet niet hoe dat voelt, dus straks doet het heel veel pijn en dan... Nou, Linda heeft een klitpiercing, dus hoe voelt dat precies? Is het? Oh my god. Nee, grapje, grapje. In ieder geval, op naar de piercingwinkel. Yeah! Onderweg komen we dit tegen. Kom, we gaan kijken. Ik zie hier iets wat leuk kan zijn voor mijn kijkers. Dit wordt vet leuk. Dit wordt vet leuk. Ik weet... Okay, ja, Goh, ga je mij filmen? Okay. Ga ik jou ook filmen, ja? Okay. Weet je hoe confronterend het is? Hier, kijk, kijk. Ik vind het niet echt confronterend. Nee, ik ook niet. We zijn het allebei gewend, maar... Oké. Okay. Ik heb geen flauw idee wat hier gaat gebeuren. Maar we zullen het vanzelf wel zien. Go! Holy shit, we hebben gewoon 10 minuten lopen wachten op een man die op zijn hoofd ging staan, rondjes ging draaien en dat was het. En ik zei al gewoon na 1 minuut, dit wordt niks aan, want ze gaan niks doen, het is saai. Ze gaan om geld vragen, dus of het is al voorbij of het gaat gewoon nergens over. Ja. Ik denk dat het al voorbij was inderdaad. Het was al voorbij inderdaad en ik wilde nog geld geven ook, maar oh, hey, ik heb alleen... toch gisteren?
is het typisch Amsterdamse? En toen zei ik, nee, dat is een paaltje, een Amsterdamse. En dat is een kruisje, dat is zo'n ding, van die kruisjes. Oh, ja, dit is typisch Amsterdams. Zo'n paaltje met drie kruisjes erop. Mooie, ja. Ja, dit is dan een beetje een lelijke. Dit is een beetje zwart met rood. Ja, dit is keer. Maar maakt niet uit. Ik snap het idee niet. Ja, ik snap het idee. Het is een typisch Amsterdams paaltje met drie kruisjes erop. In ieder geval, we marcheren naar de piercingwinkel. Tam, ta, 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 tam. Wil je het gewoon de oorbellenwinkel noemen? Want piercing klinkt echt zo agressief. Klinkt zo pijnlijk. Oorbelschietwinkel. Nee, maar het is gewoon een oorbel. Het is geen piercing, het is een oorbel. Nee, want het is bij... Nee, het is een oorbel. Oké, okay, het is een oorbel. Maar het is zo dat eigenlijk is helemaal niks mis mee. Want ik taakje en dan pam, zo in je oor. Deze schrok helemaal. Ik heb me echt geen gerust gevoel. Oh, sorry schatje. Het komt helemaal goed. Het staat je zeker weten super mooi. Ik weet het zeker. Het staat er echt heel mooi. En ik wil ook heel graag dat ze het neemt. Echt heel graag. Oh, nee. Linda, jij vindt het ook, hè? Ja, en ik ben de reisgids voor vandaag. Ja, Linda weet precies waar we heen moeten. Dus we volgen haar gewoon. Ja. Hey! Oh, ik heb een perfect verhaal voor jullie. Gast, vertel hem. Oké, wij zijn dus fucking voor de... Zo gay dit. Geniaal met deze gast ook. Ik heb jou trouwens al ontmoet een keer. Op de first group. Je komt me vet herkenbaar voor. Ja, ik ben DJ Lachler. Oh ja, gek. Ja, nu weet ik het. Ja. Oh mijn god, kijk, ze heeft het. Wil je het laten zien? Oh, nou, ook een klein beetje haar opzij. Kijk, ze heeft gewoon een heel schattig maar oorbelletje daar. Wat wij mij verkeerd hebben gedaan, is dat ze gewoon een oorbelgat hier hebben gedaan, zeg maar. Dus het is niet groot genoeg geweest. Dus het wordt waarschijnlijk wel iets groter. Oh, maar dat is geen probleem. Het doet echt geen pijn. Het stel dan even gerust, kom op. Je zit bij mijn team, oké? Het komt helemaal goed. Nice. Het komt helemaal goed, schat. Echt waar. Dankjewel. Alsjeblieft. Hier is de vitrine. Hier zie je allemaal piercings. En dit wil Deetje hebben. Kom op, Deetje. Zo spannend. Het gaat helemaal goed komen. We zijn in een hartje Amsterdam. En ja, je maakt jezelf inderdaad gek, maar dat hoeft helemaal niet. Komt helemaal goed. We gaan dit doen. Ik ga het eventjes schoonmaken. Dan ga ik het even doen. Wat is jouw idee? Waar wil je anders graag hier. Boven, ja. Zo spannend. Ja. Oh my god. Het is gewoon een pen, hè? Je doet niks. Nee. Je kan gewoon van een stipje zetten. En dan kan je checken. Ja. Perfect. Ja. Zo, dat is snel. Het is niet zo dat mijn oma zegt, heel even kijken en dan in één keer tak, trek ze een tand eruit. Dat deed mijn oma altijd. Ze zegt gewoon heel even kijken, ik ga niks doen en dan toch in één keer tak. Wil je even je sjaal af? Knap, oma. Ik ga niks doen. Hoe kan je vertrouwen opbouwen? Ja, echt hè. Niet op die manier. Ik doe niks en dan top. Bij sommige dingen is het wel de beste manier, maar... Ja, dat is waar. Het schijnt voor jou, dus ik vind het echt niet leuk. Ja, dat komt goed. Je zit er maar een beetje stom te lachen. Nee hoor, nee. We houden de sfeer een beetje relaxed. Ik ga voor jou wat koud maken. Er zijn zoveel verdorvings en ja. Dan voel je helemaal niks. Ja, heel graag. Okay. Ik ben echt een chemietje met prikjes hoor, maar... Oh, mijn oor. Maar ik denk dat het vooral heel veel adrenaline is, omdat je... Ja. Ja. Ben je ooit bij tandarts geweest? Ja. Ben je ooit een die verdorving gekregen? Nee. Nee? Nee. Okay. Voor alles de eerste keer, hè? Ja. Die is heel koud. Huh? Koud, hè? Ja. Dat krijg je bij tandarts ook. Oh. Oeh. Heel koud? Het zit helemaal. Ja, daar gaan we die. Ja, het is wel een hele mooie plek. Ja, is mijn ogen dicht. Is dat jullie eerste Valentijnsdag? Nee, de tweede. Tweede, kijk. Het zit er al door. Echt? Ja! Echt? Er zit gewoon iets door. Oh my god. Ik voelde echt bijna niks. Nee. Maar natuurlijk, dat voel ik niet. Ja. Ik denk, ik zeg expres niks en toen zei jij het en ik dacht, nee, hou je mond uit. Oh, nee, maakt niet uit. Het is nu goed. Ja, ik wist niet dat het zo snel ging, joh. Het gaat heel makkelijk. Nog eentje? Oké, wil je nog eentje geven? Nee! Oh my god! Oh my god! Laten we zien! Fucking vet, hè? Wow, dit is zo kicken! Dit is echt heel cool! Oh, nou doet het wel een beetje pijn! Ja? Ja! Oh. Het doet niet veel pijn, het drukt gewoon heel. Maar je voelt er wel goed? Geen... Nee! Oh, nou mooi! Kijk eens aan. Oké. Okay. Super relaxed. Echt heel stoer van je idee. Dit is echt heel stoer. Dit is zo fucking vet. Ja. Het doet nu wel een beetje pijn. En na hoeveel tijd kan ze dan een ringetje in? Na 4 maanden. Oh, vier maanden pas. Okay. Na 4 maanden kan je een ringetje in. En dan nu 4 maanden lang tijd deze. Oh. En hoe moet je dat schoonmaken, zoiets? Met deze. Met dit. En dan 1 keer in de zoveel tijd, of? Wat is dit dan? Oké.
Zo. Maar moet ik hem er dan uithalen en dan schoon ik gewoon alleen eroverheen? Dan heb je informatie met de mailtjes, dus kan je wat lezen, maar niet afhouden. Okay. En niet met vissen van de aankomen. Oké. Okay. Okay. Gaat? Ja. Wel gedaan. Nee, die heeft pijn. Wel heel mooi zo met dit. Ja, ik wou net zeggen, dit is echt zo'n mooi plaatje ook. Oh, er komen mensen aan. Oh nee, toch niet. Alleen de deur ging open. Anyways, Linda, heel erg bedankt. Rondleiden door Amsterdam. Ja, graag gedaan. Jij gaat met de trein weer naar huis. Ja. En wij gaan de auto ophalen. En dan gaan we ook naar huis. Oh, ik ben trots op je, Dave. Ik heb echt heel veel pijn. Oh. Zo mensen, nog even de laatste tas in de auto doen. En dan gaan wij weer naar Hilversum. En dan gaan we ons klaarmaken om te gaan livestreamen. Ja. Daar hebben we allebei super veel zin in. Dus let's go home. What the fuck is dat voor auto? Heb je die ooit eerder gezien? Nee. Oh mijn god, dat is zo'n raar ding. Ik hoop dat we het nog even goed op film kunnen krijgen. Want het is echt heel apart. Als hij een bocht maakt, dan gaat hij echt helemaal zo schuin. Het is heel bizar. Hi! Niet in mijn auto. Hey! Gezondheid, schatje. Oh, helaas niet meer in beeld kunnen brengen, want het stoplicht staat op rood. Ja, en ik ga daar niet doorheen rijden. Dat is heel verstandig. Maar misschien herkennen een paar van jullie de auto. En weten jullie hoe fucking vet het eruit zag als hij een bocht ging maken? In de dron, stap met je voeten op de grond. Ga je armen in de lucht. Zitten als een zucht. Stap nu op als een gans. Zo gaat de kabouterdans. Hey! Oh yeah, dames en heren. Je zag aan mij, de lip-sync ging niet helemaal goed. Ik wist niet helemaal de tekst precies meer. En jij weet het nog super goed, dus het verbaast me niks. Ja, maar dit nummer heeft echt heel erg lang... Jeugdsentiment. Ja, heeft heel erg lang in de hitzone gestaan. Lijst. En ja, hitlijst, ook goed. Jeetje, wat was dat een geweldig nummer, zeg. Oh, goede herinneringen. In ieder geval, we hebben even snel boodschapjes gedaan. Nu gaan we naar huis en we zijn bijna thuis. En dan gaan we ons voorbereiden. Dat is waar ook helemaal vergeten. Je kon met Valentijn een brief sturen door alleen een kus erop te zetten in plaats van een postzegel. En ik kom net thuis en wat ligt hier? Oh my god! Oeh, ik heb stiekem mijn aanbidders. Zo, een heerlijke salade. Perfect gelukt. Voor mij. Iedereen dacht natuurlijk dat ik het naar jou ging brengen, maar je had al. Slechte humor. Oh, hele slechte humor. Soms moet je gewoon slechte humor hebben. Daar hoef je helemaal niet voor te schamen. Hoeft echt niet. Wij gaan in ieder geval even heerlijk eten. Daarna is het tijd om te gaan livestreamen. Wij zitten er helemaal klaar voor. Ja. Nu hoop ik ook dat alle kijkers er klaar voor zitten. Nu ga ik eventjes... Oh mijn god. Oeh. Oeh. Als het goed is, zijn wij nu live gegaan op Twitch. Het kan zijn dat het niet zo is. Het kan ook zijn dat het wel zo is. Dat kan allemaal. Ik heb geen flauw idee. Ik heb echt al heel lang niet meer gelivestreamd. En daardoor weet ik dus niet of dit live is of niet. Maar ik zal het vanzelf wel lezen in de reacties. En als ik nu mezelf in beeld zie, op mijn computerbeeldscherm, dan zijn we live. En ik zie nog niks. Oké, ik moet even iets fixen, want het werkt. Ik ga meteen even een stukje vlog opnemen. Dames en heren, we zijn nu live. En dit is echt super ziek. Ik zie nu op mijn beeldscherm dat er 6820 mensen tegelijk kijken op de livestream. Ongelooflijk vet. En als de kijkers mij heel even mee willen helpen, zet allemaal hashtag knolpower in de chat. En dan ga ik dat filmen met mijn vlogcamera. En dan komen jullie, tenminste voor degene die hashtag knolpower in de chat zegt, kom dan even in de vlog. Ik ben echt heel erg benieuwd. De chat die gaat wel echt helemaal los. Dat is niet normaal. Echt. En wat wij deze stream gaan doen is fanmail uitpakken. En daar heb ik ongelooflijk veel zin in. Oh. What? Zoveel knolpower. Oh my god. Oh, dit is echt niet normaal. Ongelooflijk vet. Heel erg bedankt. Ik ga de vlogcamera opzij leggen. Laten we beginnen. En dan gaan we de livestream verder beginnen. En dan gaan we gewoon heel veel fanmail openmaken. Yeah. Oh ja, trouwens, wees niet getreurd. Alles wat ik nu opneem op Twitch ga ik bewaren. En dan pak ik de leukste momenten pak ik daaruit. En daar ga ik dan een apart video van maken. En die zet ik dan op mijn YouTube kanaal. Dus voor de mensen die niet bij de stream aanwezig konden zijn, geen probleem. Leukste momenten haal ik eruit, zet ik op mijn YouTube kanaal. Komt helemaal goed. Goed idee. Yeah! Ik ga dat gewoon eventjes op mijn vlog laten zien. Ja, ik weet het. Ik zit onder de glitters. Ik heb een afro op mijn kop. Ik heb ook een raar brilletje op. En het is een troep hier. Een hele erg troep. Ik ga het eventjes laten zien. Maar ondertussen zijn er 8802 mensen die nu live aan het kijken zien. Shoutout naar jullie allemaal. Willen jullie wat zeggen in de camera? Heel erg tof. Dames en heren, dit is wel hoe het er nu uitziet. Yay. Hier op de grond helemaal. Het is één groot feest. We hebben dus al wat partypoppers afgeschoten. En we hebben hele, en dan ook echt hele vette cadeautjes binnengekregen. Dat is niet normaal. Nog een keer. We gaan weer verder. Ik spreek jullie zo weer.
Daar ben ik weer, dames en heren. Ik ben bij D. Oh, wat is het, Bumper? Wat is een schatje van me? Ja, wil je even dag zeggen? Wow, je wou high five geven en je gaf hem ook nog. Die nies van Bumper, zo super schattig. Anyways, ik ben nu hier samen met Daan en Quinn. We zijn lekker FIFA aan het spelen. Deetje die is nog even een dorp in Van Zeist. Die is even lekker uitgaan. Zo doen we allebei even wat we super leuk vinden. En wat een heerlijke livestream heb ik gehad. Het was geen super lange livestream. Er waren wat dingetjes fout gegaan. Maar holy shit. 8800 kijkers tegelijkertijd in de livestream. Dat was echt super ziek. Ik wil jullie allemaal heel erg bedanken voor de support. Het was heel vet. En we hebben zelfs hashtag Sinterklaas trending toppet gekregen. Hashtag Sinterklaas, wat? Dus dat was echt super kicken. Nu ga ik nog heel even relaxen met hun. Voor de rest ga ik niet zo heel veel meer doen. Ik wil jullie allemaal heel erg bedanken voor het kijken naar deze vlog. Wat trouwens nog super vet was, wat ik net heb meegemaakt, is dat Daan, die is nu ook weer voor mij pakketjes aan het openmaken. En ik zat gewoon heerlijk... Oh, in vorm. Yes. Oh, gek. Hoeveel is die waard? Damn, man. Jij hebt echt geluk, hè? Hij zelf heeft nooit geluk. En dan op andere mensen's dingen heeft hij altijd geluk. Wat? Gewoon live in de vlog. Ga eens kijken hoeveel die waard is als je wil. Oh, nou, dat doen we er niet. Echt super kicken dit. Niet normaal. Hij heeft gewoon een in vorm. En zo net had hij dus al Robben. En het gekke was, ik zat op mijn telefoon en ik gaf de controle aan hem. Ik zeg, ga hem even packs openen. En toen was ik een beetje op Instagram aan het kijken. En in één keer, dus ik schrok me dood. Had hij in één keer Robben. Ja, maar hij had het zelf ook niet door. Dus hij kwikselde hem bijna. Oh, echt een geluk. Ja, wat zijn we allemaal aan het doen, hè, Bump? Voor je kijkt vet eng. Oh, wat een eet. Oh, als je dit ziet, dan ga je echt lachen, hoor. Ik weet niet, maar dit is niet goed. Ik moet binnenkort mijn potje FIFA opnemen samen met Quinn. En die ga ik dan op mijn kanaal doen. Anyways, bedankt voor het kijken nogmaals naar deze vlog. Hopelijk vonden jullie het tof. Vergeet het blauwe duimpje omhoog niet te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En hopelijk checken jullie morgen bij een gloednieuwe vlog. En dan zeg ik, zoals altijd. What the fuck? What the fuck? Alweer een inform. Mertens, die stink ik nog wel. Oh mijn god, gek. Holy shit, deze ga... Blijf doorgaan op mijn account. Blijf doorgaan, jongen. What the fuck? Oh my god. 200k. 180. Yeah, in de pocket. Dames en heren, tot morgen. En zoals ik altijd zeg, dikke, vette, peace. Knol Power.